Ja. Het is los. En direct gaat de bal naar voren richting Rijnse Procé, maar kan er net bij komen. De bal werd uitgekopt en Seerom mij ingooien. Richting Wietse Veenstra, maar die werd goed afschermen. Beide ploegen zetten voor druk om het spelje onmogelijk te maken. En het is waar kan de eerste rust bewaren om een fatsoenlijke bal te gaan. Dat is het overwaartje. Ze willen dus van beide kanten kerstvoetje in. Bal richting David van der Pol, de topscorer. En die probeert voor te zetten, maar dat wordt blokt. En dan uittrappen door Rijnse Procé. Ingooi voor Seerobben. Seerom wil voor het initiatief zetten. Die denkt, we worden even hoe bluffen. En dan is het een kwestie voor SC van Wouden om de rust te bewaren. Zodra het in balbezit komt, om de bal in bezit te houden. Nou, dat is nu al opgave natuurlijk, want dit komt eigenlijk de bal is even voort. Maar het zal heeft waarschijnlijk een 4 ingooi worden. Daar is de bal weg. Ingooi van Dylan Drent. En die gooit hem in het strafschopgebied, maar dan gaat de bal achter en mij 4 woorden een doeltrap nemen. Doeltrap voor de keeper Koenraad van der Mark. Geen opbouw mogelijk, dus een lange bal natuurlijk. Dan maar het kopduel omgang worden. Natuurlijk de langste man, Wietse Veenstra, die kopt ik inderdaad terug. En dan komt er mooi daar op de linkerkant. En probeert die man uit te spelen. Dat doet er eigenlijk nog maar die voorzet komen. Daar komt de voorzet voor de goal. En die wordt voor het werk door een verdediger. Dat we tenminste een poging van goeie zet. Daar wordt hem naar niks aan de hand, duel. En dan kan natuurlijk Seerom die kan er snel uitkomen. En dan leidt er wat meer hier. En we zien dat ik er op snelheid. Maar die rent het veld in het breder. Echt niet verwoden, dus de vaste normen van de KNVB. Die veel minder breder. Dus ik moet zeggen, dan is die ingooi. Er komt wel een lange bal naar voren, wel richting Wietse Veenstra. Die krijgt eruit, want dat is de langste man van het veld. Die mag die kopduel zo gaan. Maar de bal is inmiddels weer op het middenveld. En bij de tribunekant is eruit. En dan mag er een ingooi komen van Ian van Seerom. En die ingooi is van de nummer 5, Etienne Oostrom, zit er al jaren in. En die gooit in richting de nummer 8 en dat is Albert-Jan van Zwol. Igor da Silva in duel plaatst die bal naar Dylan Drent. Die probeert om Simon Hinder te komen, lukt heel. En dan wordt de voorzet blokkeerd, maar vol een hoekschop. De voorzet via de Nederman Henk-Jan Procé. Get die bal over de doellijn. En dat betekent een hoekschop voor Seerobben. En dat is een indraaierbakker, dit kan gevaarlijk worden natuurlijk. Dit mij de wien. Die komt zelf vermoedelijk naar de tweede peel te gaan en dan moet het duel omgang worden. Het is een hele strakke bal en die kan ook inscherpen worden. Er wordt blokt door een verdediger van Wouden, maar de bal is nog net voort. Er komt een actie, er komt een mislukt schot, maar wel gevaarlijk. Er wordt wegblok met die scherp, wordt van het doel en overheid komt de tweede schot en bats, die gaat nice. Dat weer de eerste geweldige actie van Seerobben. Sportclub van Wouden, die is waskouwen, want daar hier hetzelfde zitten, Henk kent. Maar het gaat dus goed en de bal is voort en scheidsrechter die in Boringa wil een bal ha. Ja, dat weer een heftige onval bakken. Jazeker, het scoort wie eerst weer Igor da Silva dat wie betrokken. En het laatste scoort weer volgens mij van Patrick van der Veen. Maar die bal ging nice te doel van Koenraad van der Mark. De bal weer hutsaatloos, maar hier net helemaal de goede richting. En dus 0-0. Koenraad van der Mark trapt het weer uit. Maar op nee 4 uitschoppen, want hij kan net een verdediger omspelen. Daar komt die bal richting Wietse Veenstra, die kapt hem terug. Maar er is net een van Vilwaarden bij. En dan is de ingooi voor Seerobben. Vilwaarden protesteert wel omdat een van Seerobben de bal onreiken hier. Maar dat is net het geval volgens Jeen Boringa. En dus ingooi voor Seerobben. Kopduel hier vlak voor uw neus. En dat is het kopbal van David van der Pol. Maar de bal gaat over de zijlijn. Ingooi voor Henk-Jan Procé. Bal werd uitspelen. Terug Procé en daarmee Seerobben ingooien. En dat is Patrick van der Veen.
richting Marijn Helfrich. Maar die komt er net door. Ingooi Seerobben. Op een Dylan Drent. Misschien wel een heel zeer Ingooi. En die tot in het strafschopgebied kan misschien trokken worden. Nee. En dan wordt de bal weer in het strafschopgebied. Maar daar kan het niet bij komen. Koenraad van der Mark had de bal. Je bent wel aardig onkwam denk ik. Ziet ze dat nota. Ja, de gevaarlijkste aanval weer van Seerobben. Maar ja, daar zit je nu even wonen. Dat is geen gevaarlijke aanval. Gewoon dat. En zo'n verwoorden nog weer in een aanval. En die probeert die bal wat beter te houden. Maar die zit er wel fel op Seerobben. Dus die kan die bal net kwijt. En daar maakt er heel nog weer waarom. Is op zich geen punt natuurlijk. Even de rust pakken. Koenraad van der Mark die kriet het wat en dan zal die lange bal komen. En dan moet het duel natuurlijk aankomen. Wietse Veenstra zei jou maar jong. Jou maar, want ik geef wel aan. Die bal is eigenlijk eerst te hut. Dat kan hier net bij. Dat kan er net weer in. De opbouw was nog proberen bij Seerobben. Maar ik vind Woon die ze wel druk zetten. Maar toch komen ze eruit. Op het middenveld. Dit kan een goede... ja, simpel... nummer 6, die roemt even op. En het is Jan Westerlaan, de captain, die denkt geen enkel risico. Bal over de lijn. En het is weer een ingooi van Seerobben. En die gooit 4 uit. Dat biedt ze inmiddels ook wel. Nog komt er voor, nog dat erin komt, dit werd terug. En ja, zijn troesje is geen boring, dat zei het nog niks. Dat doet niks aan. En terecht, want zo slim weet ik net. Nog even gewoon opkomen op Rios Beck, die speelt het naar voren. Er wordt een overtreding begonnen en dan komt de vrije trap 10 meter voor de middenlijn. Vrije trap voor Sportclub van Wouden. Het spel kan opscoren naar de goal van Seerobben. En staat te zien is het niet wat feeling die de bal alleen had om die vrije trap te nemen. De Riosbeck van Veenwouden. Ja, inderdaad, niet wat feeling. Speel het richting de ongeval en dan zei Jane Boringa. Daar is terug een overtreding op de nummer 10. En dat is Stefan Jan Sietsma. En een vrije trap voor Veenwouden. Jelwijs de helte van Seerobben. Alles voor de goal van, of alles, maar heel buiten voor de goal van Seerobben. Dus even zien wat dit gevaarlijk werk in. Daar komt die bal heeg inkapt, maar voorthellen door de Seerobben verdediging. Op nee inbracht en daar komt de keeper. En dat is Theo Nota en die plukt de bal boven de hollen van Wietse Veenstra. Via de uittrap richting Albert Jan op nummer Marijn Helfrich. Igor da Silva tikt die bal op links naar Dylan Drent, maar die liet hem de bal oppakken. Kan Veenwouden misschien weer nemen. Bal richting Erik de Vries. Je daar springt die al aan. En dan liep het me dat maar Erik de Vries bloed in bal bezit. Ja, maar het weer een duidelijke overtreding en die had de bal. Maar wat wil voordeel uitkomen natuurlijk. Hè? En dat biedt in eerste instantie net. Het komt dan nog goed voor Veenwouden. Seerobben zo te snel uit, maar die bal kon opzetten. We Veenwouden en die Jan Westerlaan die zet even de bal weer om naar de keeper van Veenwouden. En die denkt van rustig opbouwen. Nee, dat doen we net. Laanhel, Lel naar voren daar en het is op naar de Rios op het middenveld. En die verliest het kopduel, maar Veenwouden mij wel ingooien op hechten van het middenveld. Ja, dat is het waar systeem. De meer voetbal in de ploeg Seerobben, maar het directe spel van Veenwouden. En dat is soms nog gevaarlijker dat zie je als voetbal. Dus ja, daar kies je voor. Ingooi voor Veenwouden bij de dugout ongeveer. Slechte kaart, maar die bloed in balbezit van Veenwouden. Jan Westerlaan speelt naar voren naar Wietse Veenstra. Die probeert de bal beter te houden. En die kan net de links boeten bereiken. Deze bal liep het met de hut, dat werd wel op rond, maar kan die bal inhouden. Dat kan er net. Via de peel gaat er hoe en dan wordt het een achterbal, zei de scheidsrechter. Dus gewoon een doeltrap voor de keeper van Seerobben. En dat is Theo Nota. Nog geen echte kans. Misschien de schot van Patrick van der Veen. Een paar minuten alleen dat nice gang. Verder binnenploegen aardig qua wegen. Doeltrap nou van Theo Nota. Richting de middenlijn.
Vrijheid. Wordt voorbereid door de Zeerob defensie ingooi voor 4 woorden en dan is dat ingooi van nummer 14 en dat is Hendrik Jan Procé richting Wietse Veenstra. En dan kan het gevaarlijk worden, laten we de nummer 10 en dat is en het schot van de nummer 10 Steven Jan Sietsma, bal gaat nice via voort van Zeerob, corner voor 4 woorden. Ja, wat onduidelijkheid door de keeper, maar je zei hier achter mij dat het inderdaad wel Theo nood is, dus dan geven we dan maar echt eruit bakken. Daar komt de corner van de linkerkant. Mensen staan al hier achterin, de grensrechter staat een beetje voor me, maar op een beeld krijgt het wel zien. Daar komt de bal, die wordt mee links voor poot, een lekkere strakke bal. En die wordt lekker inkopt en die wordt keerd. En dat, in tweede instantie wordt er inschatten. En dan kan je correct net zien dat dit de nummer zoon, dat is van Woden, dat is Erik de Vries die het tweede scoort, maar dit was echt gevaarlijk. Ja, ploegen ben echt aan de onderweg en ik zou even op mijn klokje, we gaan een goed kwartier spelen, 18 minuten, spanning volop bakken. De kopbal weer even van Steven Jan Sietsma en die waren uit de doelmond hellen. Weer dus de eerste mogelijkheid voor Fien worden. Met nou Serum bij een aanval, denk de bal richting Igor da Silva. Maar die kan er net bij komen. Fien worden bloed in balbezit. En dan kan ze net wat aanval komen en dan is het onder de bal Jordi Torenbeek en die speelt die bal over de zijlijnen ingooi voor Fien worden. Dan de paas richting Reinse Procé, maar die kan er net bij komen. Die bloed wel in balbezit, Wietse Veenstra tikt die bal terug, maar er zit een Seerob voor tussen en doelman Theo Nota die trapt die bal richting zijn aanval en dan een duel tussen Frank ten Hoeve en een speler van Fien worden en het is een ingooi voor Seerob. Ja, die Frank de Hoeve die smeert even zijn schouder erin en die heeft een beste schouder erbij en dat mij natuurlijk. Dan zou wel wonder dat duel en zakkant bloed Seerob in balbezit. De bal wordt nog weer de 16 meter gebracht, maar dat kan eenvoudig van bovenuit verdedigen. Probeer de lange bal te krijgen, maar Wietse Veenstra kan die bal net onder controle krijgen en die maakt het dus nog een overtreding en kreeg de vrije trap zien. Seerob met de vrije trap nemen, rug voor de tribune. En dan stel beide ploegen hebben op ongeveer op hechte van de 16 meter. En dan komt de beweging voorin en dan maakt het duel omgang. Ja, dan komt die bal op een ronde van 16 meter en dan wordt het duel omgang en wordt de nummer 4 van Verwoden voortkopt. En dan wordt een overtreding omgang met Verwoden de vrije trap nemen. En de nummer 4 dat is natuurlijk Wegela Westerlaan, broertje van Lamert-Jan de captain. Vrije trap dus en Koeraert van de Mark leidt die bal klaar. En kiest weer voor de lange uittrap, want Seerob die schermen spelen ze goed af. En de bal komt bij Reinse Procé. Nee, het is Hendrik Jan Procé speelt richting Reinse Procé, maar die bal is te hut. Die paas weer te hut, rond de leier bal. De paas zuiver was wie hier denk ik een mooie aanval. Ja, en dat was een eenvoudige opraapbal van de keeper van Seerob. Die short ook even wat kijken. Ik heb opbouwen, de bal wat aan of we trekken een lange bal. Ja, je ziet gewoon toch op. Ja, en dan moet de paas weer en dan wordt de druk zetten terug van Woden. En hoe komen ze er nou uit? Dat is dan de vraag. Daar komt die bal naar voren. Ja, en dan zit er wel weer een voor tussen van Woden. Zie mij dan wel ingooien, Seerob, maar de opbouw werd fort verstoord. Beide ploegen door dat zie je geen enkele kans voor opbouw. En dan zie je meer de duels en dat wat langere bal. Ja, dat is nog niet zo. Van Woden weer aan de bal op de hechte van de middellijn. Wordt kapt en draait, maar het wordt enorm druk zetten en dan wordt het verlies. Ja, en de scheidsrechter die een boring had, die shot het heel goed, want die had een duidelijk bij de homebeet. En dan maak je fluitjes, zo simpel is dat. En dat diert er dus echt vrij trap voor Sportclub van Woden. Op de hechte van de middellijn, een meter erdoorheen. De hele ploeg staat nog op de helft van Seerobben. Het zal wel aan een peer worden en dan moet het duel weer op een ronde van de 16 meter omgang worden.
Wietse Veenstra ziet het al bij positie. Hier is eigenlijk een kop groter door. Dat gaat echt richting Wietse Veenstra. Die kopt ik inderdaad. Maar dat is een onbeduidend kopbaltje. Dit is gewoon een opraapbal van de keeper. En nog de omschakeling. En dan moet natuurlijk Van Wouden die druk zetten. Want dan leidt er even ruimte. En komt zeer op een twaartelcombinaties. En er zit in mijn eigen een lange bal. En als ik de grensrechter in zeg, dan hier de liga goed in de sleetsteen kan. Want die dan helemaal verkeerd. En die slagen dus ook net. Want het hier er wel wat van dat het boet spul weer bakken. In mijn eigen weer boet spul ziet ze, maar in de worden net vlaggen en dus mocht Zeerob teruggaan. Maar de ongeval kon net afmaken worden voor de goals die een Zeerob een speler klein in de vorm, in de persoon van de nummer 8. En dat is Marijn Helfrich. Maar de bal kwam daar net. En dus een doeltrap van Koenraad van der Mark. En nu de bal richting Stefan Sietsma, maar de keeper komt uit zijn goal en pakt die bal voor Stefan Sietsma bij voordat er gevaarlijk wordt. De keeper had uitskopt. En dan een kopduel daar en dan de bal bij Lammert-Jan Westerlaan en die probeert op Jos zijn medespeler te bereiken, maar dat lukt net. Daar zit een Zeerob een voet tussen. Wollen ingooi voor Fienwoord. En die ingooi wordt nam troon niet wat vriendelijk door Josbeck. Shot is even wat erheen maat. En dan richting Albert-Jan van Zwol, maar die kan er net bij komen. En dat liep bij Hens, ja. Boringa zei hensbal, vrije trap van Zeerob. Meer het hens van Ian van Wouden, want het is weer een hensbal van Zeerob. Dus welke die eerst? Dat is dan de vraag. Dat zal dan natuurlijk van Wouden werden. Dat wordt dan jouw scheidsrechter het net. Maar Ian van Zeerob kreeg Maxi nog. Maar dat maakt het verder niks. De vrije trap is op een hechter van de dugout van Wouden. En dat is... maar een liet eentje naar de goal, dat is 16 meter. Ja, dan proberen ze daar een boet spul te zetten natuurlijk. Renzettertje te goed. Dan komt er beweging en dan komt die bal erin en achterin. Dan moet er wat gebeuren. En dat gebeurt ook inderdaad wat. Maar het is heel simpel. 2 onvallers. De keeper die pakt gewoon de bal en 2 van Zeerob maar in het cinema erom. Keeper is altijd een baas. Normaal krijgt de keeper echt nog de vrije trap mij. Dus dit weer de schuld van de Zeerob speelder zelf. Maar normaal gesproken hier fluitje maten voor aanvallen van de keeper. Ja, als je erin springt als onvaller zit, dan ren je de kans dat je een klap krijgt. Binnen het doelgebied zeker, dat is mij ook wel zo kan. Het wie op zijn de short het wel op de streepkast ongeveer zien. En daar wordt de spelers ook behandelen. Maar ja, dat toont ook hoe gereed de spelers ook binnen, hoe fel dat ze ervoor gaan. En ja, dat kan natuurlijk eens een keer een botsing opleveren, maar merk ik net, want de short het wel, ze staan al en ze gaan terug. Wel als voordeel had van Wouden dat ze het net werd door. Dat ze denken, wie blijven daar uit het doelgebied. Als je flinke tegen gewoon gaat, dan heb je wel wat respect voor de keeper. Zo werkt het wel, ja. En de bal steunt bal jou tegen arbiter Boringa en Van der Mark die is in balbezit. Een lange bal weer. Even zien wat er wie komen kan. En dat wordt een vrije trap. Ja, dat kost wel duidelijk zien. Hè. Hier leidt op Ron en een gele kaart wordt jong. Want hij hier al beet natuurlijk toen die bal in de loop weer. Hè. Dat weer een overtreding dit heel lang door en dat kost ik zien. Ik denk nummer 5 ziet ze. Etienne Oosterom. Ja, die kreeg de gele kaart. Dat maar we even noteren bakken dan. Ik heb dat onthouden, de eerste gele kaart. Want ja, je kan niks aan met zijn twaalf aanrennen en dan mag je doen ze natuurlijk en dan moet je dat wel weten. Vierde sportieve wedstrijd met 2 veldspelende ploegen, dat mij ik, want het gaat ook ergens om natuurlijk. Hè. Het is totaal niks aan de hand, maar dat is het maar een lange uittrap, een lange bal. En dan als je net goed steert die bal maar een keer steutje, ja dan best het zicht kwijt. En als dan een rap onvaller hast, ja dan doe je wat en dan pak je niet een beet. Ja, dat betekent in een gevaarlijke vrije trap. De ronde van de 16 meter en dus die 2 man voor en als je nou, ja, dat er iemand is die bal eromheen krullen kan, dan kan er zomaar gaan. Daar komt het fluitje in je haal, daar komt die bal. En dat zie je in de 40 bal, dit is geen enkel gevaar. 4 te heeg. En dat denken ze dadelijk, die man kan ze wel nemen, dan zitten ze in het warm, die zitten er dadelijk in, zo werkt het altijd. Maar dit weer het net gevaarlijk bakken. Dit is weer 4 heeg, ziet ze Reense Procé weer, die de bal nam, maar die hem volkomen verkeerd trekken. Huizenheeg oer. Nou, die hebt de paas richting
Marijn Helfrich. En David van der Pol. David van der Pol en die is... Ja, buitenspel, buitenspel. Hij Hij wordt afgekeurd. Hij zit niet. Maar Buitenspel, buitenspel. En de keeper, de Jeenwoordinga winst op een hoorn. En dat betekent dat er... er... hier de foteltje, wat ik zei naar de grensrechter. En toen die bal en die scherden weer, toen hier de grensrechter de bal uit de vlaggen omheen. Dus heel de opwinding hier achter mij. Maar dat hoeft net, maar ja, die mensen zullen dat natuurlijk net. Wie zit hier neutraal, leidt wat de horst. Dat is wel even een mooi moment. Het was wel gevaarlijk. 0-0 en die haast mij ja hoor. Maar hier de bal met de hand meenam, dus vind worden ontsnapt. Vind worden over in een ongeval. Reense Procé gaat door zijn man heen. Daar gaat de bal en dan Wietse Veenstra die daar dichterbij is. Maar een Seerom voortzetter naar tussen. En dat betekent een hoekschop voor Veenwoorden. Zag dit lekker op en dal en ja, is toch wel een lekkere wedstrijd. En in ieder geval doet voor een zit lekker in het centje. Die zit je mooi en de wedstrijd is echt boeiend. Ja. Spannend zeker. En de hoekschop van Reense Procé voor Veenwoorden. Ik hoop dat de mensen verdedigers van Seerom in bij de eerste peel en via de keeper bewegen. Dan wordt een strakke bal en die wordt nou. Ja, laat met Jan Westerlaan, die zal aan een poging doen hier de voetbal heel heen, maar het gaat weer natuurlijk nergens net weer toch Wietse Veenstra denk ik. Maar ja, inderdaad, het weer wel Wietse Veenstra. Die toch dit keer die kop net, maar ik schop. Maar ik denk dat hij beter kappen kan. Maar dat zal er hem zelf wel denken. Er komt weer een doeltrap van de keeper van Seerom en dat is Theo Nota en die houdt nog een peer net middenveld. En dat is een van Verwoon die het kappen kan. En diezelfde Wietse Veenstra die kapt nog wel en die probeert het nou de bal te houden. Dordrecht. En dan komt de schot. En ja, dan maakt er hem vol op het krap rijden. En dat die er net hier rekken op de boetekant voort. En ja, en dan zit er een meter of 15 naast. En dan mij de keeper van Seerom weer een doeltrap nemen. Ze leidt hem even naar de andere kant uit. Denkt even rustig tijd benutten. En dan komt hier de uittrap. En dan krijg je er net zo bij. Want hier van Verwoon komen we via de middenlijn al krijgen. Deze bal is beter, is heeg. En dan kan je het duel echt lekker omgaan. Maar het is weg van Woon die dat kapduel wint. En Trompeer Schijven komt er wel naar Wietse Veenstra. Daar komt een lange bal. En ja, dan moet die bal goed verwerkt worden. Doet die verdediger echt goed. Dus nummer 2, dat is er een hier van de stap en die doet het goed. En dan schopt er de bal over de sideline. Maar in eerste instantie die dat heel goed René van der Stap. Want het lijkt toch wel gevaarlijk te worden voor Verwoon. Verwoon is de hout wel balbezit en mij gewoon ingooien. Doet op diezelfde linkerkant. Hetzelfde René van der Stap. Die kap kreeg de bal nog op reg. En kan die bal net eerlijk voortkrijgen. Staat bloed die bal voor. Maar de kan hij hem van Seerom oprommen. En nog kan Seerom nog een aanval denken. En dat inderdaad, dat doet er echt heel goed. Wordt er druk op zetten. En die had de bal nog steeds goed. Maar nog had ze hem net meer. Want nog had Verwoon de bal weg. En dan komt die bal naar voren toe. En dan moet hij zelf René van der Stap bij wenden en keren. Maar dit doet er wel heel goed. We druk zetten. Hij had nog steeds de bal. Dat doet er heel mooi. Zal het de tweede man staan. De vierde man wil direct pakken. En dat doet er nog steeds. En hier kreeg zelfs nog een vrije trapje mee. En daar erg is de haat bij Verwoon. Maar dat is die voordeelregel die in jaloer letter nog tapast worden. En altijd tot irritaties van de spelers oproept. Maar in eerste instantie had de arbiter dit natuurlijk heel goed. Jongen. Terechte vrije trap voor Seerom. Werd nog om halverwege de middenlijn. Die gaat op 16 meter. En een van Lambertjan die zeggen naar je Westerlaan. En dat is altijd gevaarlijk. Want ja, dan moet Noor het wel oppakken. We wouden over in aanval op de rechterkant. Dat is een mooie handige beweging. Hier let de speelder van Seerom gaan. En dan wordt er 16 kaarten in. En dat is het net goed. En dan kregen ze natuurlijk weer een vrije trap mee. Want de actie die wordt er wel uithalen. Bal moet even weer om. En dan komt er een vrije trap voor Seerom. Ja, er wordt voetbal op het scherp van de snede. Ziet ze de bank binnengerukt. En dat kan je zien bij de ploegen. Zet er fel op. En nou een vrije trap. En dan komt door maar nood uit zijn goal om die vrije trap te nemen. Hegebal. Bal werd, komt net in Seerom bezit, maar die bal werd verkeerd verwerkt. En dan is het Dylan Drent die de bal in het strafschopgebied brengt, maar net goed. En Koenraad van der Markt kan hem simpel oppakken. Uittrap Koenraad van der Markt. En het duel werd, de kopduel werd in eerste instantie Montre Oosterom, maar Veenwoorden bloed toch in balbezit, maar nog net meer. En dan wordt de vlaggen voor boetenspel. Nou weet ik net dat dat wel zou weer, maar... Dat weer wel zo, want die kwam met boetenspelpositie bij. Hè? En als Jos dat vaak al let en je raakt er reageren zeg, maar dat hield er wel nee, goed, maar jongens. grensrechter stier precies van mijn neus zit dat.
Dan bloed in balbezit Seerobben, maar die paas is net goed. Hendrik Jan Proce die kapt die bal. De bal gaat uit. Ingooi. Reinier van der Stap, ik zei straks de René, maar ja, ik heb de bril nog op, er staat echt Reinier. En die houdt de nummer zoon van Seerobben. En dat is Dylan Drent en die had al zien dat er heel veel ingooien kan. Dat doet er echt nou. Maar de scheidsrechter Boringa zei dat we een overtreding maken door Seerobben. Vrije trap voor 4 woorden. Bij een 0-0 stand nog steeds hier. Beide ploegen 1-2 keer gevaarlijk geweest. Ja, dus er speeltijd op, dus een iets kwartier kan nog tot de rust en nog steeds 0-0. Ja, mocht het zo bloeien natuurlijk. En nu al, ik geloof net dat het 0-0 bloed zat, dus maar de kans binnen er wel. Maar mocht het gelijk weer in 1-1 of zo, ja, dan geven we wel op een verlenging, jongen. Safir is natuurlijk nog lang net. Lange bal naar voren, de Wietse Veenstra kent er net bij. En ik wil zeggen, maar nog gaat er een bal en gaat hem even rekken, merk net. De bal komt er weer. En nog steeds schermutselingen. En hetzelfde Reinier van de Stap die het nog oprond. En dan mij die ingooi van Woden. Dat is een Rijnse Proce die de bal bezet is, maar let het oor aan Hendrik Jan Proce. Ik weet net dat het de broers binnen, misschien weet ze dat. Maar... Nee, weet ik niet, maar het zou best kennen, want je liet je wel op nog ja. Maar ja, dat is maar over wat. En is denk ik net belangrijk. De bal op en nee voor, ja! Daar leidt er! Het doelpunt van Van Woden volgt je niet nu het niets. Daar leidt er een kopbal, Stiener, de keeper kansloos. 1-0 voor Van Woden. Nee, om even te zien, ongeveer een half uur. En dit is geen buitenspel, staat het strakjes weer. Dit is de teltbal, Eggy in hand, 1-0. Schitterende goal van Van Woden Bokken. Wat vond het uit het niets. Kopbal, maar ik ga zo net zien. En 1-0 van. Even hier wat de speaker zei. Goal is gemaakt door Erik de Vries die daar fantastisch in kapte naar die voorzet van links. En dat betekent 1-0. Ik kon het net zien, want de speler was onmiddellijk bedolven trots zijn ploegmaten. Maar Seerobben weer in ongeval. Ja, en dan wordt het wordt gevaarlijk, maar dan komt er wordt een vrije bal. En misschien leidt het antwoord er al, want daar komt er wel. Ja, dat had de scheids goed zien. Duidelijk overtreden, dat soort alleen hinder zelf wel zeggen. Klaar. Maar dit weer duidelijk en dan mij even de rust, maar dan kan zien van Seerobben die hoe voor druk zat dit een blikstiekater. Die mag voortzien of dingen niet een meidje, want ja, alleen het zien en 2-0 laten staan, want een heel geval. Wie ook gevaarlijk, maar scheidsrechter zei het goed. Een prachtig doelpunt zit ze van Erik de Vries, een mooie voorzet van links van Proce. En Erik de Vries kapt niet, maar nu weer een kongenzoek deze van Rijnse Proce. Maar nu is de verdediging van Seerobben erbij. Maar die paas is net goed van Wegelen Westerlaan en kan Seerobben overnemen. En dan zei de arbiter Boringa, daar is een overtreding maken. En dat betekent een vrije trap voor Seerobben, een paar meter over de middenlijn. Ja, en dan moet Van Woden even de rust bewaren. En natuurlijk, Seerobben die zei natuurlijk van, dit laten we net lang op u zitten, want we willen voort weer wat meidje. Dus daar komt de vrije trap van de nummer van Seerobben. En die komt op 16 meter met het duel omgang, wordt het duel omgang. De Rob om Hens, maar zij is net, balbezet bloed wel voor een van Seerobben. Maar er zit hier van Woden tussen, want ze ben lekker fel en ze kan eruit komen. Een mooie beweging. En die wordt beethouden. En dat wordt een gele kaart denk ik. Dat kan haast net missen. Want hier hem duidelijk beet. Maar nu ook net dat had er dat dus net waar. Want misschien is dezelfde speler er wel in. Maar te doen en dan krijgt er hem negel net. Ja, ik had ze het net jong, maar hier hem dus wel duidelijk beet. Dan hier de drama. Dan hier de tweede gele kaart best dat hij samen kent dan hier de dus Doezen kent. Maar Van Woden loopt in ongeval bal richting de... En dan werd er veldstreden, dat wie de nummer 6. Vooruit, maar de scheidsrechter zei dat door me beide. Dat maakt het net zo vol uit. Dan rijden hier die van Seerobben, die kan hem voortkrijgen, maar het is wel balbezit van Woden op de middenlijn. En Wietse Veenstra kreeg nog de bal op links. Er wordt druk zetten, want dan komt de... En die wordt gewoon een counter aan, ja, en de scheidsrechter 4 meter droog, dan fluit het hij. Zo simpel is het gewoon.
En hij leidt weer op een hele mooie positie voor Van Wouden. Dus het is kind en vrouwen eerst. Vrije trap voor Van Wouden en het is noem maar al een Rijnse die bal neemt. Zal die bal denk ik richting Wietse Veenstra gooien. De man die mijn lengte gevaarlijk is, maar die vrije trap is net goed. En er werd fluiten door Boringa. En het zit een vrije trap voor Seerobben. Ja, dat wie een troefout verderop en dat zei die man duidelijk. Het wie is een andere variatie dan indraaien. De hege bal is een keer de lege bal. Maar ja, het effect biedt er nog uit, dan maak je geen overtredingen doen. Dus Seerobben kan de vrije trap nemen via de keeper op de 16 meter. Ik denk dat het weer een vierde bal wordt, want de opbouw wordt moeilijk maken. Want de spitsen die zetten voordruk. Dan komt er weer een bal en er wordt er wel wat aan hand werkt vlak bij de scheidsrechter, maar die vindt het net moeilijk genoeg om daarvoor te fluiten. Bal op de zitlijn en de nummer 5 van Seerobben die mij ingooien. En dan is Seerobben onder de bal. Jalwijs de helft van Van Wouden wordt veldstrijden om de bal. Van Wouden komt er als winnaar uit Wietse Veenstra een omhaal. Maar daar kan hiermee de speler bij komen en dat is gewoon een ingooi voor Seerobben. Ter rechter van de middenlijn. Etienne Oosterom zal dat doen. En dan wordt er een overtreding maken en dan een vrije trap voor Seerobben. Jalwijs de helft van Van Wouden vlak voor de dugout. En dan is het nummer Zoon, Dylan Drent, die bal daar leidt en die zal die vrije trap nemen. Ik denk dat het weer een hege bal in het strafgebied geweest. Dylan Drent. En daar komt die bal heeg in de 16 inderdaad. De bal werd teruggehaald. En dan een koers voor de nummer 10. Koers voor de nummer 10 en dat is Frank ten Hoeven, die knalt heeg over. Ja, dat wie een bal op een stuitbokker die hier wel volle beter kan. Ja, maar dan mag ik even geluk maar als je hem goed rijdt, ja, dan vlinder in de kruising. Maar als je hem net goed rijdt, dan leidt er op parkeerterrein. Bij wie van spreken en dat waren nood, terwijl er even een verzwarging nodig is. Chris Plon is de man die het Joert Ekkooskeit neemt. De laatste wedstrijd voor Chris. Jarenlang de fysiotherapeut het Puitwest van Sportclub Van Wouden. Maar hier ga ik even mijn praat voor de wedstrijd. Het is een officiële laatste wedstrijd, maar ja, je weet het nooit. Hè? Er zijn meer die de officiële wedstrijden hebben, maar dat zullen we dat naar Oranje wil zien. De speler is snel weer oplaapt. Wegele Westerlaan wel volgens mij. We hebben een doeltrap van de keeper van Van Wouden. Die wil opbouwen, maar vindt het te risicovolle. Die doet het nog wel. Maar ja, dan komt een voetbal van Seerobben. En dan maak je geen moeilijke dingen doen natuurlijk. En dan is het natuurlijk wel moeilijk. En dan schopt er richting huis. Gelukkig geen aan meer op papier. Dat hoeft nog eigenlijk net. En dat betekent hier weer een inlooi voor Seerobben. Maar de bal moet eerst wel even opstart worden. Safir die voort. Ja, maar er is al een bal van de andere kant ook. En die gaat mooi over de scheidsrechter zijn hol in. En dan kan ze gewoon ingooien. En op een Dylan Drent, de man van de 4 ingooi. En dan gaat die bal richting de aanval, richting de nummer 10. Dat is Frank ten Hoeven, die krijgt een mooie kans tegen maar oorskert. En dan een sprintduel van Rijnse Procé. Maar hij helpt de bal naar de bal ruilen. Oor de zijlijn ingooi van Renier van de Stap. En die probeert het. En dan wordt die bal teruggetrokken. Dylan Drent krijgt die bal mee. Bal via krijgt op alleen dan de voorzet. Maar dan is het Zijs Lambert Jan Westerlaan. Goed al Jan Westerlaan die zet voet ervoor. De bedreven captain die het in principe 9 weken zijn oorscheidswedstrijd had. Maar ja, wat de resultaten die het opbrengt, dan kan het zomaar weer verhoren. Maar normaal gesproken speelt die zijn laatste wedstrijd. En die doet natuurlijk van alles erom om zijn sportclub Van Wouden omheen te brengen. Die heeft een mooie bal om, ja, je maakt er een corner van meidje, maar je ziet er wel lekker tussen. Nou ja, scherpte weer voor de goal van de keeper van Wouden. Dat wordt terug tot en met de scheidsrechter het dek in de eigen. Daar komt de bal heen in. Dan moet er wat gebeuren, want er gebeurt ook wat. Elke niet een mis, maar die bal is nog wel in bezit van de Seerobben. De gevaarlijke man daar op de kant die probeert eruit te komen. Die komt er omheen en dan leidt er hem weer om op 16 meter. Dan wordt er inscherpen. Net best. Er kan een voer tussen komen van Wouden, maar hier is nog net voor. Wordt weer die duel omgaan. Bal wordt weer haal je in de kluts. En daar is weer goed. En daar kan wel eens een counter uitkomen. Het wordt hier niet. Dan maakt er op snelheid meidje. Je denkt wat hij doet, je houdt nog een baltje, ja, en dan weet je nooit wat hij doet. En dan kan de verdediger Reinier
Ik neem alleen maar bij de voornaam, ik weet dat de Reinier heet. Die schopt die bal voort en dat die er heel goed. Daar komt weer een aanvalsovertreding maken en Verwouden die mij de vrije trap nemen op eigen helft nog. Nou, dat wordt even naar voren gegooid. Dan heb je nooit op de helft van C. Robben. Het wie Klaas van der Veen zit ze die een geweldige sprint maken van achteruit. Maar die kon het net een doelpunt omzetten. Nou de bal richting Wietse. Veenstra kopt achterwaarts, maar die bal levert geen probleem op voor Theo Nota. Maar had die bal, Serum die bal al bij kwijt en Reense Procé in duel daar bij de hoekvlag. En dan is het een ingooi voor Vierwoorden, zei Jeen Boringa. En dan mag Reense Procé daarin gooien bij de hoekvlag. Lekker veldduel daar bij de cornervlag. En Verwoonbloed in balbezit. De ingooi. Zwarte beweging, het is al je vlak bij de cornervlag. En ja, dan krijgt hij die bal weer om en dan is het boetspul. Dat is heel vaak zo, wie dit keer extra. Dus boetspul, de vrije trap voor Serum bij de cornervlag. Daar wiest de arbiter in Boring aan nooit hinnen. Het is duidelijk bij de corner, daar wie het boetspul en het is net een doeltrap. Het was buitenspel, ja. Buitenspel geval. De nummer 6 die mij even die bal nemen heen en dat is Patrick van der Veen. Die doet een lange bal naar voren, net duel je vlak voor, die kopduel wordt wederom terug. Gewoon lange peer naar voren. Daar kan de vrije man van Serum tussen komen, maar nog steeds balbezit van Verwoon. Die paas die komt net aan. Dat is een onmogelijke bal. Ingooi C-Robben en dan is het Drent die de bal verlengt, maar daar kan net in bij komen. Dan Drent weer in het kopduel, wint dat bal, maar de bal komt bij een Vierwoorden speler. En dan kopduel en daar in het Vierwoorden speler ze elkaar in paard en dan speelt Hendrik Jan Procé de bal over de zijlijn. Ingooi en waar als Dylan Drent zal dat doen en gooit 4 uit. Richting de nummer 8, die hoort tuurlijk overtreding op de Lambert-Jan Westerlaan en Jeen Boringa zei het net, maar de assistent zei dat wel. Een terechte vrije trap voor Verwoon. Ja, die duidelijk beethouden. En dus een vrije trap voor Vierwoorden. Koeraert van der Mark, de keeper, zal die bal nemen. Ja, het loopt al mooi tot 13 minuten over 3 en ik heb mijn horloge weer voor. Maar dat rent al mooi zien rust aan bakken en Verwoorden doet het tot nog toe heel goed. Ja zeker, 1-0 en als het zo dan is Vierwoorden eerste klasse. Maar Safir is het nog net natuurlijk. We hebben vorige week de wedstrijd boeten vast, jongen, die is die echt voor. Een ploeg en komen 1-0 voor, komen 2-1 voor. Maar je verleden die wedstrijd al met 4-2, dat we LRC uitleerd dan wedstrijd spelen. En het liep erop dat Boetenpast promoveert voor naar de haatklasse, maar dat slagen net, want die laatste jaar hoor ik denk ze nog 2 goals omheen. Dus het kan het verhoren zitten. Ja, dat is inderdaad weer heftige duels. Ja. De nummer zo'n die gaat heel bot in. Dat is Dylan Drent en dat is een terechte vrije trap voor Verwoorden. En dat die op de nummer 14 van Verwoorden en dat is Procé natuurlijk, HJ. Die wil die bal zelf nemen, dat doet er een kwarte bal op Wietse Veenstra, die kaast er weer om. Net een goede kaas en dan wordt er een beetje moeilijk ingang. En dan zet de grensrechter die bal is over de lijn en dan mag je C-Robben ingooien. Bal de 84. Dat werd Verwoorden dat er tussen zit. Die winnen een flinke overtreding. Gele kaart, de nummer 6. De tweede op de nummer 6. En dat is de nummer 6 en dat is Patrick van der Veen die de gele kaart krijgt. Ja, de overtreding wordt vlak bij de scheidsrechter Jong. Of die en dan zei de scheidsrechter ja, dan kijk ik naar de oors. Vrije trap voor Verwoorden. Wiggelen Westerlaan. Bal achterin. Kopduel wordt won door Serum. Bal wordt bij hij voorbracht. Kopduel wordt onjongen. Procé brengt de bal weer voor en het wordt appelleerd van Hens en de scheidsrechter neemt het door. En terecht de vrije trap voor Serum. Lange lelde voor een dag. En we kennen het altijd in link weer. De bal wordt weer omkapt. Heel mooi oplost. Keeper pakt de bal. Niks aan de hand. Henk Procé aan de bal. Die moet de bal daar net verspillen. Die doet een paas die onderschept wordt. Klaas van der Veen een lange bal.
Er werd de kopduel won er een van de laatste man van het veld. En daar gaat er weer. En het is geen goed spel. En de nummer 2 die sluit goed bij. Die lost het goed op staat ligt het. Bal is net uit. Nog steeds net. Heftige bewegingen. Kent hier van gewoon tussen komen. Nog op het Seerobben eruit. En dan moet er wel om tot weer het Klaas van der Veen die bal raakt. Dat doet er inderdaad. Wat een ziekenhuisbal. Dan wordt een bal deze richting en die kan makkelijk voortwerkt worden. Je krijgt hem flink zien dat zijn plaat onder noemen zo weer in de terug. En Troe in de rij op Wietse Veenstra, die kreeg de bal op een oors, maar scheidsrechter zei dat in de die ging gewoon terug. Ingooien voor dezelfde Wietse Veenstra. 61 meter. Maar daar is geen controle van een gewoon speler. En dan zei om gewoon de doeltrap nemen. We hadden nog even een troeken naar dit jonge scheidsrechter die jouw dingen verzeren om direct de waskong voor. Ze zijn wat geïrriteerd. Natuurlijk is hij in achter en is nooit lekker. Maar de scheidsrechter die houdt het goed. Een sportieve wedstrijd, niks aan de hand. Doeltrap Theonota, heel 4 richting de nummer 8 en dat is Marijn Helfrich, maar die kan het kopduel net winnen. Bal hier lieken het winnen, de keeper van de Serum en die rolt hem nooit. Nee, Jordi Torenbeek die had een lange bal jong. Richting David van der Pol en dan daar een overtreding van der Pol werd beethouden en dat betekent een vrije trap voor Veenwoorden. Jalwijs de helte van vrije trap voor Serum mag ik natuurlijk zeggen. Jalwijs de helte van Veenwoorden. Ja, het publiek weer net blij met dat de scheidsrechter de voordeelregel net die, maar ja, als je dan al fluiten, je kan net weer omdraaien. Hier is de vrije trap voor Serum en dat kan natuurlijk ook boven uitkomen. Vlak voor de rust, zo dat zomaar gelijkwijze kennen. Maar dekt. Ja, daar doet hij een schot, daar roept ik vroeger houdige hagen, maar ja, die man, de Oostlenen bal, die wordt er op een goal zitten. Rekt het hem heel verkeerd en die bal gaat door de sideline. Rustig ingooi van Woden. Maar ze net gekke dingen er waren achterin. Op 7 speel je die bal naar voren. Ze levering gewoon in bij Seerom, dat is dus een ingooi van niks. Zak en Seerom samen weer de aanval nemen. Weer een heftig duel op middenveld. Die drinkt hem heel naar weer om de nummer 8. Nu leidt hij die bal breed. En dan moet de nummer 4 doen. En die doet het echt net. Goed storend werk van Wouden. Nu komt er een bal die wordt heel rek. En dan het ziekenhuisbal. Kan Samara draaien. En de keeper die houdt de rust en pakt gewoon de bal. En die denkt even rust houden. Even die bal beet houden. Houd in je 0 vast voor de rust, dat is het motto. Je smiet die bal op de grond, dan mat er lange lelje aan. Dat doet er inderdaad, er wordt een trouwe jongen van Wietse Veenstra. Dat kan ik je makkelijk zien. Maar je in Boringa shot het blijkbaar net. Dat kan. Weer duidelijk. Maar dan mij teruggang worden en zo wordt er een peer naar voren. En dan moet er kop worden nog rustig naar de keeper, dan is er neerloos. Dan wordt geen druk zetten, prima. En dan Koenraad van der Mark pakt die bal in de hand voordat Marijn Helfrich erbij komen kan. En zet hem 4 uit. Richting Stefan Sietsma, die kan net eruit bij komen. En dan kan Seerom het oornemen. En dan is het Hugo da Silva en dan een vrije trap. Nou jouwt er hensbal, maar ik moet zeggen die overtreding weer duidelijk op de orenkant. 10 meter hoe de helft heen op een verwoond speler. Die komt echt nog heel ongelukkig te lonen. En dan kan ze de counter nemen. Zwak moment van scheidsrechter Jeen Boringa. Vrije trap daar natuurlijk is volkomen terecht. Maar vlak voordat die geblesseerde speler is, dat Christen Ploonis in actie maakt, daar hier direct voor fluitje maakt. Dat die er net. Maar ja, een scheidsrechter maakt het echt fouten. En Jeen Boringa mij natuurlijk echt fouten. Scheidsrechter fluit het over. Een prima wedstrijd tot nu toe, niks op aan te merken. Maar dit hier is allemaal een cruciaal moment wijzen kan. Wat er nog rest is natuurlijk de vrije trap. Dus zodra die speler van Woden weer opknapt is, dan mij die vrije trap nam worden. Vrije trap en waar zal die bal niet meer? Dylan Drent die praat nog eens even met een medespeler. En in dit geval dat mij Gideon Vellingaard, de man die George zijn laatste wedstrijd speelt voor Seerom, omdat het verhuizet. En hij speelt het volgend seizoen bij de Oldevest uit Steenwijk. Maar nu dus die vrije trap. En dan werd die bal in de strafschopgebied spelen, maar werd voortkapt terug Veenwoorden. En dan de bal bij de nummer 10 van Veenwoorden. En dat is Stefan Sietsma, maar die wordt Dellijn en Jeen Boringa kennen het oors als fluitje voor een vrije trap voor Veenwoorden. Ja, en hier voor de Dellijn, we hadden hier ter Mekkel bij de Jermbeet.
Het is toch dat Seerobben een beetje geïrriteerd is. Maar ja, dat is met de stand natuurlijk. Je voetbal is beide voor het heeste en dan ga je dat. Hier de stand wordt onbest en dan zie je het krijgt bij de worpenpartijen. Dat is echt heel en ben je sfeerovertredingen, niks aan de hand. Het mij ik al het jettek bij het voetbal. Daar komt een lange bal naar voren toe. Door de keeper, dan moet het duel omgang worden. Er wordt weer een troek gedeeld en de scheidsrechter natuurlijk elke keer het fluitje. Het wordt een geweldige peer naar voren toe. En hetzelfde hield daar weer achterin. Er wordt nog trok op en nog een. Nee, die bal gaat viersen door. Dan mag je zo wijzen. En dat is er net. Dus Van Wouden maar ingooien. En dat is Hendrik Jan Procé die het ingooit. En het even zien, zit net in een medespeler vrij. En dan gaat hij wel richting de Reinier van de Stap van Seerobben. En die had hem voortgekomen en dan kan Seerobben in een ongeval misschien. Daar wordt heel gevaarlijk, maar dan is Koenraad van de Marker uit. En er wordt weer een overtreding begaan in de Boezede van. Dus het is duidelijk een troostscheidsrechter, dat mag je zien. Ik vind het gewoon, dit vind ik gewoon, dit mag je zien. En dan leidt de speler van Vuurwoorden die de troe kreeg, die leidt geblesseerd in het strafgebied. En die moet dus even behandelen worden. Ja, ze hadden lekker naar de, naar het rust in je altijd. Ik denk het net lang door, maar het spel had nog een paar keer stil aan, dus ja. Daar komen dan altijd wat minuutjes bij. Nou, zo te zien, iedereen scheidsrechter in Boringa die had echt doorst. Wat dat betreft denk ik dat het net zo lang niet wordt. Maar die had wel fles ook bij gewoon. Datzelfde hield echt van mij trouwens, maar ik denk dat er even een stuitbal houdt en een lange peer naar voren en dat het er echt net lang mee door. En dan zou de rust aan het 1-0 wijs in het voordeel van Sportclub Verwouden. Hier gaat nog wel een keer voor, dus ik let nog misschien nog wel even terug in. Keeper had de bal, die bij de bal pakken wacht het even natuurlijk. He. Dat zie je bij dat is overal zo. En dan zit er een lange peer naar voren dan man. Bal richting een Reense Procé, maar die komt er net weer. En hier van de Stap wint een duel. En dan kan Seerobben nemen, maar dat is die David van de Palboen speel, maar hij kreeg de bal net. En dan is het Hendrik Jan Procé die de Wietse Veenstra bereikt. Die helpt de bal om en dan is er misschien een mogelijkheid, maar Wietse Veenstra, maar die redt de bal net goed. We hebben hier natuurlijk een mooie mogelijkheid, want die is slecht oprommen van de nummer 4 van Seerobben. En dat is natuurlijk Jan Oosterom, die werkte echt zwak voor. Wietse Veenstra kon 6 jetcones krijgen. En dat kreeg hij, maar het scoort weer slecht. En weer een vrije trap op het middenveld. Seerobben maakt het heel prutte overtredingen. De duels bent tot nota voor Sportclub Verwouden. En dat is een pluspunt voor de ploeg hier uit de Wodenwijk. Het echte, dat zit er natuurlijk ook in. He. Die Van Wouden bestrainen, nemen ze maar op. Het is een beetje, die gaan er wel voor. En wat let, dat Jetto ook zag. Bal weer op Wietse Veenstra. En die kort werd terug. Hij hield hem dadelijk maar één keer goed op de holle te krijgen. Maar er komt nog een 4 trap van de keeper nota van Seerobben. Rekkert er heel. Maar hier komt wel om, met mooie dellijn en er werd ook een hele actie in. En daar komt een bal en ik moet zeggen van die helle terwijl die bal wordt inhalen. Komt ook een verdediger om, dat doet er heel goed. Dit kan wel heel lang worden, de nummer zo'n. En die doet een bal die is vies. En ja, dat weer nog wel even een hele gevaarlijke situatie voor. En de scheidsrechter die fluit voor de rust. De ruststand is er 1-0 in het voordeel van Verwouden, maar dit weer wel even een hele goede kant van Seerobben, maar alleen het eindslot, dat weer net goed. Ja, ik ga hier een oude keeper bij me, Roel de Boer. Het is wel een mooi scootje alleen als de tussen de pijlen is Roel. Toen ik hier nog trainer, we hoeven het net over te gaan. Je had nou de wedstrijd die het vanmiddag hier spelen. De beste inmiddels ik bestuurslid Jan. Toen kreeg je net alles mee, want toen had je de horen taken, shock wel. Maar wat zei je van de eerste helft? Nou, veel worden dat knap. Ik bedoel, ze spelen, ze winnen pro duels. Ze hoort het spel kwart, ze ontregelen Seerobben. Seerobben is een goede ploeg, heel gevaarlijk. Opbal wordt goed ontregelen. In het begin hier Seerobben per kansjes, maar veel worden komt steeds beter in de wedstrijd. En vooral dus heel, er is een linksheel die gaat een goede voorzet. Nou ja, daar komt die goal uit. En het zit er tot nou goed op. Ja, ik ken net een andere conclusie daarom voltrekken. Die goal kwam ook een lekkere voorzet en die was Stien het inkapt. Eigenlijk net verdedigbaar vond ik. Ik vond het een schitterend doelpunt en dat vond ik wel een beetje terecht. De counter is binnen gevaarlijk, maar dat is juist dat ik gewoon een Seerobben en Van Wouden dat die net voetbal in jongens is voor mij nee. Maar het is wel zo dat Seerobben inderdaad een hele goede ploeg is. En een wedstrijd bestaat altijd uit 2 helften. Wie maakt nog een helft? Wat denk je? Nou, veel worden stabiel. Veel worden die houdt op dit moment gewoon heel weinig koren. Wij systeem goed, de as die het goed.
ik verwacht je dat Van Woorden wel verrassen kan. Nou ja, wat langer het wordt natuurlijk om deze 1-0 stand. En ja, het zou heel mooi wijzen dat er nu nog een bijprikken. De irritatie neemt nog altijd bij de ploeg uit Harlingen. Ja, dan zou het samen kennen. Maar mijn collega Bakker Dijkstra die had naar de wedstrijd column serum West. Daar is die een zek achter. Nou had ik zeggen, het is geen column, dit is Sportclub van Wouden. Maar dat boeit zich samen weer rond. Dus ja, het is alles of niets dadelijk voor de heren uit de stad Harlingen. Het zal wel ongetwijfeld spannend worden, dat denk ik echt. Ja, maar als serum komt. En dat zit er ongetwijfeld aan, dan ontstaat er ook de vreus. En we hebben gewoon een paar jongens, een Steven Sitsma, die kennen uit het niets kennen een goalmeidje. We hebben een sterke spits van in die de bal beet horen kennen. En we hebben straks heel levensgevaarlijke mensen aan de zitkant staan met een goede voorzet. Dus ja, je weet net hoe het baltje rolt, maar als zij er op en aan zei van die gaan niet op inspelen. En we kennen achterin kan we het echt horen. Nou jou ik veel woorden komen dat ze het dat ik wel inprikken kennen. Nou, we zullen het al hier over. Inspanning natuurlijk. En ja, wie als RTV NOF. Wie mij officieel net partijdig wijzen. Dus ik zal het niet zeggen, maar 1-0. De stand tot nota heel mooi. Bedankt Roel en op succes met die acties die het naar de man zit.